Ik heb hier vorige week al de opmerking maken dat die winter, ja, ze 4 weken nog net. En ze 4 ben ik hield dit nog net. Want het is nog net dat je zegt van, nou komt er een keldinval. Wel dat het wat kouder wordt, wel komen ze op een winterse bui. Maar daar is het maar zijn, denk ik, voorlopig. Hoewel, de keld komt wel dichtbij. Joen en vannacht. Nou, geen keld. Bewolking, opklarings, buiken, bui en een temperatuur tussen de 2 en de 4 graden. De wind uit het noorden en het noordoosten waait in het kustgebied krachtig, 4 van 6, maar dan dat grote verschil met het oosten en het zuiden een kracht 2, dus daar net volle wind. En morgen uiteindelijk is hetzelfde. Een paar buikjes, wat zinnen, letter meer bewolking en de temperatuur morgen zit tussen de 5 en de 8 graden. Een gewone temperatuur voor deze tijd van dier. De wind op een uit noord-noordoost, op een ei krachtig in het kustgebied, op een ei zwak of matig, kracht 2 ontrijden via de provincie. Maar dan in de jontijd en in de nacht dan komt die koudere lucht erom en dan hebben we kans op een winterse bui. We zeggen vooruit. Vreed, 5 graden. Ja, een bui, een buiken, de zinnen er even bij. En in de nacht 0, -1, daar blijft het ik bij. Want sneeuw hebben we betiden ruim of lichte ruim. En dan hebben we Oedai Wessam 5 graden. In de nacht, om er bij het vriespunt, misschien nog een graadje frost te plakken, maar dan moet het flink opkleden. En dan sneeuw, een bui en een buiken, de zinnen erbij op een 5 graden, maar in de nacht alweer 2 graden in de plus. En ik denk dat een beetje die temperatuur ik nog een beetje oprint. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.